Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Peter, dit is Isabel. En Isabel is mijn vriendin die alles weet of een woord nu met een D of een T gespeld moet worden. Die mijn filmpjes als eerste checkt, die Engels docent is en vooral gepensioneerd YouTuber is. Ja, laten we het maar liever niet over die duistere tijd hebben. Nou ja, welkom bij Wijntijd. Wijntijd, ja, het programma zonder budget met skere snacks en goedkope actrices. Maar als eerste gaan we luisteren naar onze huisband. Hier is onze huisband. Peter, er is niemand. Oh nee, daar hadden we ook geen budget voor. Dus we doen gewoon een gratis licentie hieronder zetten en dan gaan we gewoon eventjes dansen en wijn inschudden. Van de huisband. Wat een geweldige tune. Zo, dat was onze huisband. Huisband, dankjewel voor deze mooie opname. Santé. Geniet er lekker van. Wat is jouw favoriete wijn? Die met heel veel alcohol en een hele kleine prijs. Hoor je mijn kat ook miauwen? Ja, die wil naar binnen volgens mij. Katja! Hallo? Ja, ik hoor er ook. Het is een geest. Proost! Santé. Nou, dit is Hugo Rosé. Is het daar niet met jouw filmpjes mee begonnen ook? Ja, klopt. Met Hugo Rosé is mijn filmpjes begonnen hoe vrouwen reageren op Hugo. Ja. Dat was het eerste filmpje dat viral ging. Het is vrij accuraat, dat filmpje trouwens. Ja. Dus Maar toen konden wij elkaar nog niet. Nee, bijna een jaar in december, 1 december eigenlijk. Ja, door D kennen wij elkaar. Ja. Op een gegeven moment zei ze, ja, kom langs. En toen ben ik met Peter 2 uur in de auto gestopt. En na de eerste 10 minuten vlogen al de rare opmerkingen door de auto. Ik heb heel veel aan jou qua spelling en dergelijke. Want echt met een D en een T ben ik echt niet goed in. En jij bent gestopt met YouTube omdat je leraressenopleiding ging doen. Die je overigens bijna af hebt gesloten. Of af. Hoe zit dat nou? Ik snap het niet met de minor en de scripts en alles. Ik heb een beetje vertraagd, maar ik ben inderdaad bijna klaar. Ja. Engels lerares. Ja, met vlogs en dergelijke. Iedereen weet alles over je. Precies, en dat heb ik in mijn werk. In het ziekenhuis kom ik ook mensen tegen die mij volgen of patiënten worden. Maar goed, dat is wel gewoon dat hebben we ook heel goed met mijn werk afgesproken. Ik ben op YouTube en Facebook, Instagram de hysterische Peter en daar ben ik de professionele Peter. Ja. En dat probeer ik wel heel goed te combineren. Precies. Maar ja, zoals jullie horen, ik werk ook gewoon, dus zo'n video zoals Wijntijd komt online wanneer ik tijd en zin heb. Dus gewoon abonneren. Ja. Wekelijks sketches op Facebook en Instagram, dus je ziet me genoeg. Je hoeft je het niet te missen. Ik heb toevallig iets heel leuks geregeld. Dit is Tuinox. Hoe zeg je dit? Tenax, karamel, milk, chocolade, coated wafelbiscuit. Ik weet niet wat ik heb gezegd zojuist, maar uit Schotland, uit Uddingston. Ja, dan gaan we daar eens even googlen waar Uddingston ligt. Geen idee. Gaan we misschien een roadtrip naar maken. Ja, echt hè. More than 6 million of these biscuits made and sold every week. Dat klinkt toch zo mooi. Nou ja, goed, ik ben benieuwd waar het naar smaakt. Het is een stuk chocola. Dat is chocola, ja. Gaan we het dan midden snijden? Ja, nou ik kan het ook gewoon breken. Maar hoe lang ligt dat er al? Het een even kijken of het goed is. Heb ik via AliExpress besteld. Zou wel goed zijn. Ja, we ruiken eraan en dan... Kijk die knoppert? Die dingen, ja. Ja. Next. Het smaakt mij zo naar parfum, of ligt er dan bij? Nou, 8 of 7. Heb ik dat in je tas gehad? Die lag tussen de geurkaas. Proef je dat? Ik proef gewoon die rode geurkaas. Ik denk dat het smaakt bekend. Het smaakt naar het huis van mijn oma. Ja, deze geurkaas. Hey, als we de geurkaas wegdenken, vind ik het lekker.
Ja, maar... Een beetje, ik hou daar niet van als dingen aan mijn tanden plakken. Precies. Nou, gaat goed. We zijn nog geen 2 shots verder en de fles is al bijna leeg. Dit is echt nog steeds mijn eerste glas volgens mij. Maar nu heb ik wel altijd meer zin in rode wijn nu de winter begint te komen. Ja, Het is herfst nu, maar ja. Voor veel mensen speelt winterdepressie nu een rol. Ja, nu de blaadjes beginnen te vallen, krijgen mensen daar echt last van. Ja. Ik heb er gewoon het hele jaar door last van, want ik ben YouTuber en Facebooker. Nee, ja, ik heb er totaal geen last van. Ik ook niet. Ik vind het eigenlijk altijd inderdaad fijn, want dan kun je gezellig met je vrienden op de bank zitten. Of niet dat dat midden in de zomer kan, maar dan zit je allemaal zo van... Anders, ja. Zullen we sowieso eens eventjes een toastje gaan maken? Ja, ik zit te creperen. Ja, ik heb best honger. Beter eens een keer bij mij tapas komen eten. Gaan we daarheen? En ja, ik had zeg maar een stuk of 15 gehaktballen of zo. En ik had er 2 of zo. En de rest had ik allemaal opgegeten. Ja. Ik heb zeker 10 gehaktballen. Maar daar hou ik van. Voor mensen die gewoon lekker eten. En... Je kent me nu bijna een jaar. Hoe ben ik als vriend? Geef me feedback. Nou, een bereidje voor. Oh, heb je daar een glas alcohol voor nodig? Ja. Nee, Peter is echt wel iemand die altijd voor je klaar staat. Als je echt een probleem hebt, dan wil hij het liefst zo snel mogelijk langskomen. Maakt niet uit waar je zit. Al zit ik in fucking Amsterdam of zo, dan wil hij gewoon langskomen. En ja, je laat nooit iemand vallen, heb ik het idee. Tenzij het echt te ver gaat. Dan is het ook echt... Bye! Bye, next! As we know. Shout out naar jullie! Kom op ons level, nee. Nee, maar voor de rest, ja, je bent wel echt een hele goede vriend van mij geworden. En dat, Je staat ook altijd voor mij klaar. Ja, daar gaat vriendschap ook van. En wij zien elkaar, dit is bijvoorbeeld, we hebben elkaar 1,5 maand niet gezien of zo, maar dat maakt bij ons niet uit. Omdat als we elkaar zien is het gewoon gezellig. Ja, maar dat hoort ook gewoon bij vriendschap. We hebben het allebei heel druk. Waar is vriendschap op gebaseerd, hè? En als je jonger bent is het echt van, nee ja, ik moet je zien en oh, ben je nou met Tieber wat gaan doen en dit en dat. Precies. Maar als je ouder wordt verandert het echt. En dan heb je echt zoiets van, oké, iedereen heeft zijn eigen leven en als het uitkomt, dan zie je elkaar en is het zoals vanouds. Als ze me nodig heeft, ben ik daar. Dat maakt niet uit wat ik dan op de planning heb staan. Maar zo ja, dat loopt gewoon zo. Ja. Ik kon er echt verdrietig over zijn als een vriendin van mij met iemand anders iets ging doen. En ik hoorde gewoon, ik werd niet meegevraagd. Ja, dat is vervelend. Maar nu is het nog erger denk ik voor de jeugd. Want die hebben allemaal Snapchat en Insta-story. Dus die zien dan... Ja, die zien alles. Ja, bij ons was het... Dan wist je het of niet, of je kwam erachter, maar dan zie je wie wat aan het doen. Ik had een Blackberry en dan werden telkens die status-updates veranderd van ik ben met die en die, met mijn bo. En oh ja. Ja, dat heb ik geskipt. Maar wij hebben ook gewoon een FaceTime gesprek, dan loopt het een kwartier dat we niks tegen elkaar zeggen. Ja, dan zitten we gewoon op onze computer of zo en dan, ben je er nog? Ja, hoi! Of we gaan samen muziek luisteren. Ja, dan is er echt zo'n dikke delay zeg maar, dat hij super erg achterloopt. Oh ja, inderdaad. Nee, in ieder geval, ik heb vroeger YouTube meegemaakt en ik kan je vertellen, het was totaal anders dan nu. Nu zit veel meer met inderdaad ook Instagram erbij en zo en ik vind dat leuk om te zien. Maar ik denk zonder jou was ik daar nu niet meer zo mee bezig geweest. Ja, maar ja, YouTube, Instagram, Facebook, het is allemaal een stuk groot marketing platform geworden. Mijn tijd, ik doe echt als ik 80 ben, maar toen was dat nog niet zo. Hoeveel sponsorposts heb je op mijn kanalen gezien? Niet heel veel. Nee, niet veel. Nee. Want, maar kies je daar bewust voor? Ja, absoluut. Ja. Want één, ik heb het niet nodig. Ik werk gewoon. Dus mijn leven hangt niet af van dit hele social media. Als dit morgen stopt, dan heb je nog goed. Dan kan ik mijn shit betalen. Ja. Maar ja, het zijn allemaal wel leuke extraatjes erbij. Maar ik wil en ben begonnen om content te leveren en om iets leuks te creëren. Precies. Niet om mensen te overvallen met sponsorberichten. Alhoewel ik het wel echt super fijn vind dat als ik een sponsorbericht plaats, dat ik echt heel veel steun krijg van alle kanten. Ja, maar dat is het natuurlijk, want ik weet als geen ander hoeveel moeite hij erin steekt. Want ik krijg van iedere video die ik post, krijg ik zeker 10 versies. Dus hij is daar echt ook gewoon, hij neemt niet op en dan uploadt hij het. Nee, hij is daar echt zeker wel dagen mee bezig. Dus ik weet, als je daar zoveel werk in stopt, waarom zou je daar dan niet een beetje geld voor kunnen krijgen, weet je? Ja, ik ben er altijd wel heel bewust mee bezig. Maar je weet zelf, ik heb echt een hele dip gezeten qua... Ja, qua uploaden en creativiteit en zo, maar nu ben je er wel weer... Ja, die creativiteit die was er wel, maar de onzekerheid die was er groot. Alles wat ik deed maken
dacht ik bij mezelf, nee, dit is niet leuk, dit is niet goed genoeg. En maar ja, dit is natuurlijk ook wel intimiderend als je weet dat zoveel mensen naar je kijken. En they actually, you know, they don't want to see you slip up. Maar ja, ik kan me wel voorstellen dat dat wel intimiderend is en dat je bij alles gaat nadenken van is dit leuk, is dit relevant, is dit herkenbaar, weet je wel, voor de filmpjes die hij maakt. Dus ik snap het wel goed. Ja. Maar ik ben blij dat je daar een beetje uitgebroken bent. Ja, ik heb heus wel nog mijn dipjes, maar op zich gaat het wel heel goed. Ja. Maar vroeger, als ik dat terugkijk, dan deed ik een scheet uploaden en dan kreeg ik 10.000 likes, precies. Weet je? En ik zeg nog altijd tegen hem, als hij nu een scheet uploadt, dan zullen ook mensen zeggen, oh Peter, weet je wel. Maar ja, ik hoop dat je dat inderdaad ook meer gaat inzien. Dat je mag er wezen. En je maakt gewoon leuke filmpjes. Dus. Thanks, lief schat, dankjewel. Ja, het is wat je zegt. Op een gegeven moment kijken zoveel mensen naar je en je gaat dingen overdenken. Omdat je die prestatiedruk, dat is het woord. En dat heeft natuurlijk iedereen in zijn werkveld of op school natuurlijk. Gewoon die druk erachter van ik wil het beste laten zien. En ik zeg altijd als dit morgen ophoudt, dan houdt het op. Maar waarom ben ik dan zo bang dat het stopt of ophoudt? Ja, ik denk omdat je nu, het gaat nu goed, hè, relatief gezien. Het is altijd up and down, of ups en downs met social media natuurlijk. Want het hangt gewoon af van trends en wat is relevant en zo. Dus dat zul je altijd blijven hebben. Maar als jij er gewoon nog plezier in hebt, zullen de kijkers het waarschijnlijk ook zien. En zodra jij er nog plezier in hebt, dan straal je dat gewoon uit. Ik heb nog heel wat A4'tjes aan ideeën liggen, dus jullie zijn voorlopig nog niet van me af. Maar nee, dat is gewoon die prestatiedruk. En ik vind social media gewoon heel erg leuk om te doen. Ja, ik vind het ook leuk om bij jou te zien hoe zich dat ontwikkelt en zo. Ja. Ik hoef het zelf echt niet meer zo. Maar ik ben niet de type die zijn baan, opleiding, alles opgeeft. Ondanks dat ik er lekker warm bij zit. Hier, kijk de Eneco jongens. De Eneco die draait volop nu met die lampen hier. Ja, jezus. Nee, ik geef gewoon mijn baan niet op. Ik geef mijn werk niet op. Oh nee, dat is hetzelfde. Zo, wij gaan verder genieten van de toastjes. Hier heb je nog een toastje, meid. Lekker. Doei, bedankt voor het kijken allemaal. Bye. Hoi. Dag.